Goedemiddag allemaal. Goedemiddag. Namens Renkum Leeft heet ik u welkom bij deze korte herdenkingsceremonie. Hoe anders zal het op deze dag in 1944 geweest zijn? Het luchtruim gevuld met het motorgeronk van Dakota's, met parachutisten en zweefvliegtuigen. Jaarlijks staan wij hierbij stil en maken droppingen deel uit van ons herdenkingsprogramma. Echter vandaag is alles anders. Graag hadden wij met een groots opgezet Renkum Airborne onze vrijheid willen vieren. Samen met u, samen met deelnemers aan ons reenactmentkamp, samen met de inwoners van Renkum Hilsum. Vandaag een aangepaste, ingekorte herdenkingsceremonie, omdat wij niet willen vergeten dat op 17 september 1944 een hevige strijd voor onze vrijheid hier is losgebarsten. Een strijd die veel levens heeft gekost, maar vooral een strijd die ons de vrijheid heeft opgeleverd. Between the crosses, row on row, that mark our place, and in the sky, the larks still bravely singing fly. Scars heard amid the guns below. We are dead, short days ago. We lived, fell dawn, saw sunset glow. Loved and were loved, and now we lie in Flanders fields. Take up our quarrel with the foe. To you, from failing hands we throw. The torch be yours to hold it high. If you break, face with us who die. We shall not sleep, though poppies grow in Flanders fields. We gaan nu over tot het leggen van kransen. Tijdens de kranslegging zal onze pijper gepaste muziek spelen. De eerste krans zal gelegd worden door de gemeente Renkum, vertegenwoordigd door burgemeester Agnes Schaap en kinderburgemeester Aline.
op 17 en 18 september in 1944 die vliegtuigen van de 1e Britse Airborne Divisie op de velden achter dit monument. Vanaf hier begonnen zij met de poging de bruggen over de Rijn te veroveren als onderdeel van de operatie Market Garden. Met dit monument tonen de inwoners van Renkum hun dankbaarheid en respect voor de duizenden geallieerden die ons uiteindelijk bevrijden van de Duitse bezetter. Met onze aanwezigheid hier, met de kransen die gelegd zijn, zijn onze gedachten bij hen. Vandaag onderstrepen wij dat wij hen nooit vergeten. Lest we forget. Ongetwijfeld meekijken vandaag wat er in Nederland allemaal gebeurt. Dank jullie wel.